Pro G Records. DJ Kelvin, holy Kelvin. Ik voel mezelf change. Ik voel die binnen mij, dat kruip in mijn lijf. En mijn gedachten, kan iemand mij save? Kan iemand mij save? Ik voel mezelf change. Ik voel die binnen mij, dat kruip in mijn lijf. En mijn gedachten, kan iemand mij save? Kan iemand mij save? Ja, ik heb geroep, geklopt, maar ik mediteer er stil. Ik heb gedraaid, takes, plein is het drang en bezoek. Wat doe ik praat, ik gezien, niemand kan het verstaan. Wat ik voor jaren mijn hart en zo diep moest begraven. Zo luister naar mijn pijn, luister naar mijn zeer. Luister hoe der is de absence, je kunt geaffecteerd. Luister wat dan naar je dochters, het trauma en afweer. En hoe depression en zijn demons op mij arriveer. Ja, luister. Kan iemand mij save? Kan iemand mij save? DJ Kelvin, holy Kelvin. Ik voel mezelf change. Ik voel die binnen mij, dat kruip in mijn lijf. En mijn gedachten, kan iemand mij save? Kan iemand mij save? Ik voel mezelf change. Ik voel die binnen mij, dat kruip in mijn lijf. En mijn gedachten, kan iemand mij save? Kan iemand mij save? Je leven zwaar, zo gewoond en dit. Ik voel die pijn niet, voel die wind wat waai niet. Reen wat val en storms, dus je voelig van mij niet. Purpose, ik zoek maar kry nie. Nervous, mismoedig en crazy. Ek is position for blessing, weet jy hoekom vervloek hulle my nie. Was kwaad getoer, my vrou het verwagting geword van 'n ander man. Die tyd toe ek gaan mang en toe ek uitkom met my ma verloor. Dieselfde dag toe my topie strook kry, was my beste braaf vermoor. Was baie swaar om te glo, dit is klaar so. Ken iemand my keer wanneer 'n man val neer, is swaar dat ek kan kalmeer. Want al die pressures dan te veel, ken iemand my save sodat hy miskien iets daar kan leer. Ek mis my ma. Wat 'n man so eet met tannie het haarself met die grootste mes binne in haar hart Ik voel geskiep. mezelf change. Ik voel die binnen mij, dat kruip in mijn lijf. En mijn gedachten, kan iemand mij save? Kan iemand mij save? Ik voel mezelf change. Ik voel die binnen mij, dat kruip in mijn lijf. En mijn gedachten, kan iemand mij save? Kan iemand mij save?